cup of tea. Als je nu even een cup of tea. En nu is ik kan tegen wie je is een heel wat te laat. Mijn scary. En je carry je krijgt meer dan kan je hè. Nee. Maar we doen naar thuis gaan brengen. Kijk het Gary. Maar dan heen. Hij is in de firma. We gaan trim goed op. Ja, bereid. Je wou kietje. Ach, nu het tatje extra strongs. Kijk dit. Finished. Maar, is het left? Oh, veel het. Ah, wel, nou veel het haircut. Nou, hoe dan je van je daar te brengen deze. Dan heb je de clippers en maar haast. Allemaal op zo. En dit is een je hachelijk. Busted poch. Moest ik gerade DIY shearing. Ik had ik een weekend. Knap moor. Hier voor een grijmetje. Oh, busted. Hij heeft de dingen. De goede. Ach, toch, ik een weekend. Wij zijn in de Jewish. Je mag ze jet. Wij met club. En hij is Jewish nou. Clubber, zak hem naar smoor zo. Ja, ga mee. Teken in de show. Een tanner.